Jade. Jadeje, wetjes. Hoedje. Nog eens. Oh. Nee, ik ben aan het doen. Doe maar. Hoedje van bloem. Ja. Zo, eten. Oh. Mag ik ook een beetje iets zetten? Oh. Mag ik het nu? Oh. Nou, doe dan. Ik doe. Mag ik ook een keer? Hoedje van de pier, hoedje van de... Daar moest je even over denken. Nou ik. Jade, hier zo. Lekker. Even wachten. Jade. Lekker. Oh. Stoer nog.